De 350ste sterfdag van Michiel de Ruyter is herdacht, op Sicilië. Op de plek waar hij overleed en waar zijn ingewanden begraven liggen. In steen gegrift is niet voor niets iets wat we als uitdrukking gebruiken om het te vereeuwigen. Alle toeristen kunnen hier vanaf dat moment dit verhaal lezen. En verder in deze uitzending. Burgemeester raakt zwaar gewond. En Zeeland krijgt tientallen kadaverplekken. Goedenavond. Vandaag is de sterfdag van Michiel de Ruyter. 350 jaar geleden overleed hij. Daar wordt uitgebreid bij stilgestaan. Niet hier, maar in Italië. Er zijn verschillende plechtigheden, een symposium en een kerkdienst. En wie daar ook is, dat is Floris-Jan Sietsema op Sicilië. Floris-Jan, Michiel de Ruyter is een Zeeuw, ligt begraven in Amsterdam. Waarom dan een herdenking in Italië? Ja, dat klinkt natuurlijk een beetje gek, maar dat is eigenlijk best heel goed te verklaren. Hier voor de kust is hij omgekomen tijdens een zeeslag, waarbij er een kanonskogel zijn rechterbeen raakte. Nou, dat been werd afgezet. Vervolgens dachten ze, hij heeft het overleefd, maar door wondkoorts overleed hij uiteindelijk alsnog. Zijn lichaam werd hier gebalsemd en is inderdaad naar Nederland gebracht, naar de Nieuwe Kerk in Amsterdam. Maar ja, dan als je iemand balsemt, dan zit je met de ingewanden. Die kun je niet zomaar meenemen, dus die zijn hier in de grond gestopt. En op de plek, de precieze plek waar dat gebeurde, was vanmorgen een kleine herdenking. Een plechtige, maar toch ook ontspannen sfeer vanmorgen. Een officieel graf kwam er destijds niet en dus verdwenen de ingewanden van de grote zeeheld hier, anoniem onder de grond. Onder de bezoekers ook de organisator Frits de Ruyter de Wild, de 12e generatie nazaat van Michiel. We zijn met het hele bestuur en nog eens bijna 100 Nederlanders deze kant op gereisd om hier een hele ceremonie, een symposium, een plaquette te onthullen. En dus ook op deze wat bescheidener plek, maar de echte plek, een daadwerkelijke krans neer te leggen. Honderden jaren was niet duidelijk waar de resten waren begraven, tot Frits op onderzoek uitging en na tussenkomst van de paus wist hij waar hij moest zijn. Waarna hij een herdenking op touw zette. De groep mensen waarmee we dit gedaan hebben, die groeide over de afgelopen jaren alleen maar. Ik heb de beginvraag gesteld en daarna is het alleen maar groter geworden. Van de burgemeester van Syracuse, de aartsbisschop die er persoonlijk bij betrokken was, de baron Beneventano del Bosco, maar ook het bestuur, Nederlanders, degenen die allemaal overreizen. Iedereen is zo enthousiast. Daar krijg ik echt een warm gevoel van. En terwijl er dus een groot praalgraf is in Amsterdam en hij ook wordt herdacht in Hongarije vanwege het redden van een groep Hongaarse geestelijken, moest er ook op Sicilië een permanente herdenkingsplek komen. Vereeuwigen is natuurlijk altijd mooi. De verhalen, het symposium, al dat soort dingen zijn vergankelijk. Dat is gebeurd. Dat zit in de herinneringen van mij en degenen die aanwezig waren. Maar in steen gegrift is niet voor niets iets wat we als uitdrukking gebruiken om het te vereeuwigen. Alle toeristen kunnen hier vanaf dat moment dit verhaal lezen in het Latijn, voor diegenen die het machtig zijn, in het Engels en in het Italiaans. Ja, Floris-Jan, die plaquette die hangt dus niet op de plek waar een deel van Michiel de Ruyter ligt begraven. Waarom is dat? Ja, dat is eigenlijk omdat het een beetje een gekke plek is om dat te doen. De precieze plek waar die ingewanden in de grond zijn gestopt, dat is namelijk nu het terras van een pizzeria. Ze hebben er lekkere pizza's overigens, maar ja, het is natuurlijk een beetje gek om daar dan te gaan herdenken. En dus is ervoor gekozen om een grote plaquette te maken die in het gemeentehuis kan hangen. Nou, hoe doe je dat dan? Nou, er zijn nu nog honderden genodigden. Die zijn op dit moment in de Dom hier. 100 Nederlanders en nog andere gasten. En zometeen als de ecumenische dienst daar klaar is, dan schuiven ze een gebouwtje op naar het gemeentehuis daarachter waar die vlaggen wapperen. Daarbinnen in de hal hangt die plaquette. Die wordt dan om 6 uur officieel onthuld. En vanaf dat moment kan ook in Italië helemaal niemand meer om onze Michiel de Ruyter heen. Dankjewel, Floris-Jan. Bij een fietsongeluk in Scharendijke is de burgemeester van Roosendaal ernstig gewond geraakt. Het ongeluk gebeurde gisteren begin van de avond op de Elkerzeese weg. Burgemeester Mark Buys, 57 jaar, viel van zijn elektrische fiets en liep hoofdletsel op. Hij is met een traumahelikopter naar een ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Onduidelijk is hoe het nu met hem gaat. De man die als begeleider bij Emerges 2 vrouwen aanrandde en verkrachtte, gaat in hoger beroep. Hij is het niet eens met de straf die hij 2 weken geleden kreeg. 3 jaar cel, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. De man werd ook bij 2 vorige werkgevers ontslagen vanwege grensoverschrijdend gedrag.
Op onze site lees je het verhaal van het tweede slachtoffer. Eerder spraken we het andere slachtoffer. Nu wilde ook deze vrouw haar verhaal doen. In Zierikzee gingen vandaag bijzondere deuren open. In dit huis werd het verhaal verteld van de familie Wilkens. Een Joods gezin dat hier in de Tweede Wereldoorlog woonde. Mieke de Ruiter vertelt over haar opa. Hij woonde hier met 3 kinderen van de 5. Er kwam de brief en die viel op de deurmat en moesten ze verplicht zich gaan melden. En wachten tot ze opgehaald zouden worden en met de tram en de trein naar Westerbork vervoerd zouden worden. Ja, dat raakt me en ik doe daarom mee. Ik vind ook dat het verhaal verteld moet worden. Het moet blijvend verteld worden. Op 4 adressen in de stad worden de Joodse families herdacht in de huizen waar ze hebben gewoond. Als je het verhaal erbij denkt, is het heel apart. Ik wist van het Joodse kerkhof af, maar niet van deze huizen en de geschiedenis. Zierikzee is niet de enige plek. Door het hele land openen zo'n 200 locaties hun deuren om deze verhalen levend te houden. In Hoek, in Drijschor, Aagtenkerken en ga zo maar door. Op allerlei plekken in Zeeland luiden zojuist de kerkklokken. Een actie om aandacht te vragen voor de 420 asielkinderen die al langer dan 5 jaar in Nederland wonen en nu uitgezet dreigen te worden. De Nieuwe Kerk in Middelburg was een van de ruim 700 kerken die meedeed aan de actie. En dat deden ze allemaal tegelijkertijd om 4:20. Verwijzend naar die 420 asielkinderen. Hun stem is eigenlijk te zacht om mee te komen in het geweld van het publieke en politieke debat. En die kerkklokken willen eigenlijk laten horen aan iedereen. Heb er even erg. Het gaat om een enorme groep van 420 kinderen die elke dag met eigenlijk angst in hun lijf zitten van wat zal mijn toekomst zijn? Wat zal de dag van morgen mij brengen? Symbool voor alle asielkinderen staat de familie Babayans. Zij wonen al meer dan 500 dagen noodgedwongen in een kerk in het Overijsselse Kampen. Omdat ze anders worden teruggestuurd naar Oezbekistan. Nederland is gewoon ons thuis. We zijn hier al zo lang. Er is gewoon geen reden om terug te gaan. Mensen uit het hele land doen vrijwilligerswerk voor de familie. Zo ook deze Tamar Houbé uit Hoek, die elke maand naar Kampen rijdt. Die kinderen in Kampen die wonen inmiddels 12 jaar in Nederland. 12 jaar in een wachtstand. Dat is onmenselijk. Dus heeft zij de klokken laten luiden in de protestantse kerk in Hoek. 5 minuten lang, samen met al die andere kerken in het land. Dode wilde dieren werden altijd in de verbrandingsoven gestopt. Damherten bijvoorbeeld en grote bruinvissen. Nu worden ze teruggegeven aan de natuur en mogen ze vergaan op speciaal aangewezen plekken. Zeeland krijgt enkele tientallen kadaverlocaties, zoals ze die noemen. Wees gewaarschuwd, de beelden kunnen voor sommigen onaangenaam zijn. Die linksachter ligt, die is heel vers. Er zitten heel veel vliegen op nu. Die proberen snel hun eitjes af te zetten, zodat hun larven optimale ontwikkelomstandigheden aantreffen. Iets rechts daarvan, die is al wat ouder. En daarvan is het vlees eigenlijk al helemaal weg. En die vliegenlarven die zijn ook allemaal al verspreid in de grond gaan verpoppen. Nou, en dan verder naar voren, daar zie je een geraamte met nog wat huid. Er zitten eigenlijk nog alleen maar kevers op en wat mieren. Dieren die in de open lucht liggen te vergaan. We zijn het niet gewend in ons opgeruimde landje. Toch gebeurt het in een aantal natuurgebieden, zoals hier in Oranjezon bij Vrouwenpolder. En al is de dood hier om ons heen, tegelijkertijd krioelt het van het leven. Allerlei aaseters profiteren ervan. Ook bij deze kadaverplek voor aangespoelde zeezoogdieren. Nou, de grootste die hier rondloopt, dat is vos. Maar hier komt ook wel eens een keer een steenmarter langs. En een bunzing komt hier langs. Maar hier op het strand heb je ook de grote mantelmeeuw, kleine mantelmeeuw, zilvermeeuw. En dan heel onverwacht eigenlijk heel veel strandlopertjes. Drieteenstrandlopers die vinden het geweldig om op zoek te gaan naar de vliegenlarven die zich in het zand verpoppen. Als je goed kijkt zie je allemaal putjes in het zand waar die vogelsnaveltjes naar binnen zijn gegaan op zoek naar die vliegenlarven. Uit onderzoek blijkt dat de ontbindende dieren honderden insectensoorten aantrekken. Vooral kevers en vliegen.
De vleesvliegen, nou, dat is ook al een categorie die uit een 10-tal soorten bestaat. Dan heb je de bromvliegen. En die larven daarvan die vormen eigenlijk de hoofdmoot van de insecten die het voedsel verteren. Dan heb je ook nog allerlei kleinere vliegjes, die zitten meestal in de mest en de darminhoud. Wat ook heel erg leuk is, we hebben onderzoek gedaan en dan blijkt dus dat hier op het strand heel andere soorten zitten als net achter het eerste duin. En over duin gesproken, de sappen uit de kadavers lijken een soort pokon te zijn voor nieuw helmgras. Omdat dat zo dicht groeit, vangt het heel veel zand in. Dus in no time is zo'n plek begraven en groeit er een heel wilderig duin. Je ziet zo'n hoog duin, maar wat je niet ziet is dat daar 2-3 meter daaronder gewoon dode zeebeesten liggen. En dat die ervoor gezorgd hebben dat het duin zo hard groeit. Dit damhert is nog redelijk vers, maar als de temperatuur stijgt en de zon schijnt, kan het in een week tijd opgegeten zijn en blijven uiteindelijk deze stille getuigen over. Maar tot die tijd is het een hotspot van leven. Opnieuw zonnig vandaag, maar er stond ook weer een stevige wind. Het werd 18 tot 20 graden. Morgen ietsje minder wind, maar nog altijd windkracht 3 tot 5. En opnieuw zonnig en droog, temperaturen nog iets omhoog. De dag erna wordt het echt warm voor de tijd van het jaar met 21 tot 25 graden. Ja, en tot slot, Hemelvaartsdag komt er zo langzaamaan aan. En dat betekent, weet u het al? De Zeeuwse Top 40. Een jubileumeditie, de 20ste alweer. Vanaf vandaag kun je stemmen op jouw favoriete Zeeuwse nummer. Vorig jaar stond Rollercoaster op 1 van Danny Vera. Stemmen doe je via onze app of site en je kunt er een rondvlucht boven de provincie mee winnen. En wat leuk is, er is ook een speciale playlist op Spotify waar heel veel nummers uit de stemlijst op staan. Lekker luisteren dus. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.